Hoi. Er zijn van die dagen dat je niet zo'n geweldige voorraad aan energie hebt. En dat kan komen doordat je te veel aan je hoofd hebt of omdat je lichamelijk gewoon te moe bent. Daarom gaan we in deze les met maar 5 oefeningen de energie weer aanspreken. Je mag komen zitten in kleermakerszit of je benen lang uit. Je handen ergens op je bovenbenen. Je ademt in, je duwt de rug naar achter. Je ademt uit en je duwt je borst naar voor. Een paar keer. En het mag best wel een beetje een aardig tempo zijn. Nog 2. En zet je rug er recht op. Dan kom je zitten met je benen lang vooruit. Je plaatst je handen zo schuin achter je. Duw de voetzolen goed weg, zodat je de achterkant van de benen activeert. Trek je navel naar je wervelkolom, zodat je de rug stabiliseert. Op de inademing duw jezelf op. Op de uitademing naar beneden, ook met een aardig tempo. Dus in omhoog. En uit beneden. Let op dat je niet te veel in je schouders gaat hangen, dan krijg je last van de nek. Nog 2. Kom je weer even zitten. Lange uitademing, armen laag. En laat hem los. Armen weer schuin achter je. Plaats je voeten in de mat. In, kom omhoog. Uit, strek de benen. In. Uit. Nog 2. En kom terug naar voren. Lange uitademing, ontspan de armen. En laat hem los. Vanuit hier mag je op je buik komen liggen. De handen onder de schouders. Je neus zweeft een klein beetje boven de mat. En dan kantel je je hoofd naar achter. Dus de keel opent, kaken los. Duw jezelf omhoog vanuit de kracht van de romp. De armen zijn alleen maar om te stabiliseren. En op de uitademing rol je naar beneden. En trek als laatst je hoofd naar binnen. In, hoofd in je nek. Borst vanuit kracht van het lijf. En uitademend rol naar beneden. In en uit. In en uit. Nog 2. Duw jezelf vanuit hier op handen, knieën. Handen onder de schouders, knieën onder het bekken. Dan kom je in de hond. Duw jezelf op. Schuif de voeten naar achter op de plek
wat het beste bij je past, zodat de oren tussen de armen passen. Even blijven staan, goed doorademen. Eerst volgende uitademing, knieën naar beneden, billen richting de hielen, voorhoofd naar de mat. Vanuit hier kom je terug in de hond, teen in de mat. Rol de voetzolen richting de mat, duw de hielen naar beneden. Voel dat je alle spieren in je lichaam activeert. En kom nog een keer terug. Knieën naar beneden, tenen plat, billen richting de hielen, voorhoofd naar de mat. Voor de laatste keer terug in de hond. Hielen naar beneden, duw de zitbotten weg. Oren tussen de armen, een mooie open keel. Knieën naar beneden, tenen plat, billen richting de hielen, voorhoofd naar de mat. Kom je terug, til je voorhoofd los, trek de vingertoppen over de mat naar je toe. Armen zijwaarts omhoog en plaats de handen voor de borst. Oké. Dan mag je nog een keer komen zitten met de benen lang vooruit of in kleermakerszit. Dan gaan we de eerste oefening aan het begin van de les nog een keer herhalen als laatste oefening. Inademen, maak de rug bol. Uitademen, borst vooruit, kijk op, open keel. In. Uit. Jouw tempo. Laatste. En maak de rug weer mooi lang en recht. Vanuit hier sluiten we even de ogen. Dus leg je handen goed neer. Een mooie lange wervelkolom. En daarbovenop balanceert je hoofd. Laat je adem tot rust komen, je hartslag. Voel al die energie in je lichaam. De ruimte in de adem. De energie in de adem. Voel de energie in al je spieren. Voor al die ruimte. Voel de ruimte en de energie in je hoofd. Alsof je wakkerder bent. Hoofd en lijf net wat meer op elkaar afgestemd. Het ritme van je adem is nu wat rustiger geworden.
Maar ook in die rust voel je de energie. Jouw kracht. Komen we terug door wat dieper in te ademen. Langer uit. Open je ogen. Blijf gerust nog even zo zitten. Neem hierna wat te drinken of een lekker stuk fruit. Je kan ook op je gemak een stukje gaan lopen, lekker in de buitenlucht. Daar krijg je sowieso altijd energie van. Dus wat ik eigenlijk wil zeggen is, ben een beetje aardig voor jezelf. Neem je tijd, laat alles los. Alles loslaten wat aan je trekt en feitelijk niet eens zo heel erg belangrijk is. En dat geeft je ruimte. En daar krijg je energie voor terug. Doen hoor. Doeg.